Goeie meesken, wij staan hier vanmiddag in de buurt van Kimswerd met een flink hudde wind. En die wind die maakt het voor het gevoel echt wat minder warm natuurlijk, want temperaturen erbij van 20 tot 22 graden, dat wie het maximale verjoert. En de wind, ja, die wie krachtig onthut. Hoe komt het verder? We beginnen eerst naar het waar van joen en vannacht. Joen en vannacht heb ik droog waar staan en een temperatuur die zakt met opleidings naar zo'n 14 of 15 graden bovenloon. En in het waardgebied is het wat smoeker, met zontje of 18. De wind jouwt hem stadig ondel, maar die bloot nog wel vrij krachtig. En dan morgen. Morgen hebben we een dag waarbij we nog altijd een zuidwestelijke wind hebben die nog best wel stevig is. Maar die jouwt hem wel ietsjes del ten opzichte van joert. Het wordt een matig en krachtig wind, krijgt fjouwer en 6. Temperaturen wat hoger, zo'n 22 in het waardgebied en 24 tot 26 graden boven Longen. De zinnen beginnen we mooi, maar ik denk dat we in de rin van de middag te maken krijgen met delslag. Dan komt er meer bewolking en buiige rein of rein is dan het waarbeeld voor de middag en de jongtijd. En dan het vooruitzicht voor de komende dagen. Dan hebben we sneu een droge dag staan, er is ruimte voor de zinnen en de temperatuur is zo'n 22 graden bij een matige en vrij krachtige westelijke wind. De wind die draait en op snelheid krijgen we een mat eerstelijke wind, zwak tot matig en het wordt dan ook wat smoeker met 23 of 24 graden. En takken weekend komen de simmertemperatuur weer om en het loopt ik voorlopig eerst nog droog, maar ruimte voor de zinnen. Hoe dit verder uitpakt, morgen meer route waar, nog een noffelijke jong verder.